God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure. God knows what is hiding in those weak and sunken eyes. Fiery throngs of muted angels giving love but getting nothing back. Oh, people, help the people. And if you're homesick, give me your hand and I'll hold it. People, help the people. Nothing will drag you down. Oh, and if I had to bring, oh, and if I had to bring. Nou, dit is een turbojetmotor uit een Tsjechische F16 en de motor had omrekenen ongeveer 2200 pk, zeg maar. En ja, het gaat op kerosine, hij broekt ongeveer 80 liter in 15 minuten. Dan ben ik ongeveer 80 liter kerosine kwijt. En je dacht, die motor moet maar op mijn auto? Nou, chauffelen, dat lijkt mij net zo. En dat mag je ook nergens. En nou ja, dan mag je aan regels en vergunningen en daar heb ik al eens zo'n hekel aan. Ja. Dus daarom heb ik hem maar op een auto gebouwd. En nou ja, dan kan ik dus zo nu en dan eens een lekkere tocht, het vliegtuiggevoel hebben. En dan gewoon op de dik. Hoe riet dat? Nou, dat is eigenlijk krijg je het gevoel of zit je in het vliegtuig. Want je jouw gas en er gebeurt eerst helemaal niks. Maar dan op een gegeven moment dan komt er een enorme druk en dan is het net als krek of stijg je op, zeg maar. Dan is zo, dan gaat er, zeg maar. Hè. Dan moet je even oppassen, want ja, de auto is daar natuurlijk net op bereiken, zeg maar. Hè. Nee. Maar squat hij dan zijn hele auto net uitgekomen? Nou, eigenlijk wel ja. Maar dan, als je hem nou starten, dan heeft hij een probleem? Nou, dan gaat hij hier de rest van de dag als kind door het terrein. Hoe viel dat? Nou, grappig. Heel grappig. Het viel heel zwaar. Nee, dat is lang eng. Nee. Nee, hè? Helemaal, hè? Hij is leef juist. Zie je ook die weer roepen? Hij is juist leef. Maar is het net een wurgslang? Weet ik niet. Burned all those good hearts away. Goeie. Dag. Johan dan. De renners hebben jongen Thomas West. En ik de vlag even uit. Die en ik moet de kronsen er even afhalen, want er moet bij wat verse komen, hè. En de houden die kennen we wel bij, dus... Je bent fanatiek keertser? Nee. Ik ben bijvoorbeeld scheidsrechter in bij Keertsen. Maar de band die Keertsen nou wel. Nou ja, dat komt dan ook een prijs of een krons of... Hè? Ja. Wat wil je mooi een harde scheidsrechter? Ja, nee, maar ik ben wel scheidsrechter, maar net bij hun. Ik ben meer wat bij de senioren. Okay. Maar ik op wie ik bij de band dan... Nee? Die ik dan net een voorsprong voor hun. Nee? Nee. Krijg je een baltje in of zo? Nee. Nee, je moet een beetje eerlijk blowen, hè? Nee. Maar we zeggen erachter, hij heeft wat gieters in zijn steen, een kunstwerkachtig ding. Ja. Is dat van jou? Dat is van u. Ja, je moet er van horen. Mijn vrouw houdt er net zo van, maar ja goed. Nee? Die is baas ben en ik ben boetendooie wat baas. Aha.
Want jij hebt allemaal van dat soort dingen in die kleur. Ik. Ja, je mag wel wat combineren. Hè? En het kai? Ja, die hoeven net molken te worden. Nee. Nee. Nee, dat is een aardig ietsje. Het shirt vanuit de hoeswaai, shirt het wel mooi had, wat keistingen. Ja, precies. Ik ben net een vakman wat dat dan gaat, maar een beetje pielen, dat is wel mooi even. Hè? Ja. Radio wat erbij hoor, wat stem in muziek en mooi. Hè, wat onpielen. En ze nou dan even op een trampoline springen? Dan mag ik eerst al een keer horen, hè, dan doe ik dat. Ja.